De Jiddy van de Koning waard joet weer oeral in ons land viert. Een impressie van Koningsdag 2019 in Balzet. Matthijs, wat hast al leren? Lezen, boekjes, speeltjes, puzzels, memory, alfabet leren of... En slaagt dat een beetje? Ja, zo krek hebben we een heel soort kliks gekocht. Armbandspel, 75 cent! Alsjeblieft. Wat is dit voor uniform? Dit is een scoutinguniform. En ja, we zijn hier van Scouting Jamboa uit Bolsward, helpen mee met Koningsdag. De Oud-Hollandse spelletjes en dit jaar voor het eerst kabelbaan.